Het heeft alleen maar voordelen. En wat die voordelen juist zijn, dat gaat Evert ook en Valerie ten gepaste tijden gaan uitleggen. Ik ga je niet lang bezighouden en ik geef u in de handen van de tijd. Veel geluk en in alle geval 25 juni onthoud het, dan loopt het. Je moet wel proberen van regelmatig te komen. En één ding nog, en dat kan zij ook nog zeker zeggen, forceert u niet. Want als je forceert, dan riskeer je kwetsuren en kwetsuren, dat is ambetant. Dus in het begin gaat het een beetje te traag gaan voor sommige mensen, maar forceert u niet. Administratief nog één dingetje, je hebt allemaal een strookje gekregen voor inschrijving. En daar staat op welk nummer dat je het lidgeld kunt betalen. En vanaf dat dat betaald is, zijn we dan ook volledig in orde met verzekeringen. Oké, veel geluk. Dit geldt dus ook voor een heel jaar. Hè. Dus niet alleen voor de cursus, maar ook daarna. Hopen we dat jullie blijven joggen. Het is niet de bedoeling dat jullie een half uur halen en dan stoppen. Nee, we willen graag dat jullie levenslang op een gezonde manier blijven bewegen en blijven joggen. Dus we moeten je zeker houden om te blijven komen. Ook na de cursus, de mensen die dat je nu ziet aankomen zijn trouwens